Zaterdag werd in de verbouwde Rabobank de vernieuwde spreekkamers officieel in gebruik genomen. Iedere carnavalsvereniging uit Venray, maar ook de Maasjoels uit Well en de Keluut uit Wellerlooy kregen één van de 16 kamers naar zich vernoemd. Nou, wij hebben ervoor gekozen omdat wij vinden dat lokale betrokkenheid heel erg belangrijk is. Wij hadden onze spreekkamers vernoemd naar beroemdheden zoals Cicero en Erasmus. En wij wilden heel graag kijken van nou, hoe kunnen wij onze spreekkamers vernoemen naar lokale beroemdheden. Nou, Rabobank die draagt cultuur en sport een warm hart toe. Ja, en carnaval is volkscultuur. En ik dacht van ja, carnaval is iets wat mensen verbindt, waar mensen samenwerken, waar mensen samen vieren, waar gelachen wordt. Nou, en als coöperatieve bank willen wij dat heel graag ondersteunen. Ze krijgen een eigen sleutel van de spreekkamer. Wij hebben een bordje laten maken, een 2,5D-printing, een heel mooi bordje. En dat bordje krijgen zij ook overhandigd, dus dat kunnen ze in hun eigen clubhuis ophangen. Het idee werd door de verenigingen goed ontvangen. Nou, toen wij dat aan de voorzitter van de Vosterraad, Willy Konings, voorlegden dat wij dit graag wilden doen, waren ze meteen super enthousiast. En heel trots dat de Rabobank dit doet. Al deed het wel een klein beetje pijn bij Willy Konings. Want ik ben een van de mensen die met had gedacht 15 jaar terug om die namen te brengen. Maar tegelijkertijd geven jullie er ook iets fantastisch voor terug. En dat is het feit dat jullie ze benoemt naar de vastelavondvereniging uit deze regio. Er was één klein minpuntje en er was één carnavalsvereniging die had ons een beetje onder druk gezet. Die had gezegd van nou, als we mee willen doen, prima. Maar dan willen we wel de mooiste spreekkamer rechtsboven achterin. Nou, en normaal gesproken kan ik goed onderhandelen, maar deze keer heb ik over mijn hart gestreken. Dus IJsselstein, de mooiste kamer is voor jullie. Uiteindelijk was het moment daar en kon elke vereniging op geheel eigen wijze hun ruimte betreden. U zult mij dierbaar blijven, al weet ik nog zo oud. Hey! Nou en dan hier en de deur op. Varkens, Jan. Oh, mooi. Schitterend. Hallo? Simmel niemand. We hebben hier nog bijskamer. Hey! Dit is een mooie mancave hier. Dit is dus de Keluut spreekkamer. Bij deze is de spreekkamer, de Keluut gelopen. Keluut! Ik wil ook de eer gunnen op als eerste in het Pielhaas deur open te maken, te kijken wat er voor ons is gereserveerd. Maar oude eer. Gats dat ik dat als prinser op de eerste mag gaan doen. Kijk eens hier, volg me maar Gats. Je moet de hele vastenavond hier overnachten. Ook nog. Kijk eens wat een prachtige mooie ruimte. Ik vind het initiatief fantastisch. Dat een bank, een grote bank als de Rabobank, het initiatief neemt om de vastelavond zo'n mooi warm hart toe te dienen. En hier gewoon alle verenigingen van de Vosterraad en dan nog wel een lui erbij pakken. Vind ik fantastisch. Prachtig initiatief. Kan ik alleen maar toejuichen. Hartstikke mooi voor de dorpen. Vroeger hadden we allemaal zelf een Rabobank en nu hebben we allemaal een kamer hier. Dus als de mensen het IJsselstein hier een afspraak hebben, kunnen ze mooi in de Pielreuzenkamer. Ja, wel leuk. Zoals aangegeven, het is leuk om ook de buurt erbij te betrekken, zoals de dorpen, zeg maar. En dat natuurlijk vastelavond iedereen samenbrengt, zeg maar. En dat vind ik eigenlijk wel passen, zoals ze al zijn voor deze spreekkamers. Dat is ook een mooi initiatief uit de buurten, zeg maar, uit de dorpen hierbij betrekken. Ja, dat vind ik wel heel leuk, ja. We hebben net besloten om dat bordje in de wagenbouwhal neer te gaan hangen. En het is een commissie die keihard werkt om elk jaar een prachtig wagen neer te zetten. Er is ook een klein museumje bij van de Pielhaas. Dus ik denk dat dat de mooiste plaats is om daar het bordje neer te gaan hangen. Ja, geen idee nog. Dus nog even kijken wat we ermee gaan doen. Ik denk nog even een mooi plekje voor uitkiezen. Ik zit te denken misschien in de residentie, misschien wel bij mij thuis of misschien bij de veelgebruikte mancave van de buurman. Van een roodste Pietje, dus wie weet. Maar we gaan in ieder geval een mooi plekje, ja. En jullie hebben de mooiste kamer gekregen? Dat zeggen ze van wel, maar ik zou ook niet weten of dit echt de mooiste is. En zin in carnaval? Ja, voor mij is het eigenlijk al
paar weken aan de gang met alles erop en eraan. Maar ik heb wel zin in een echte vastelavond. Ja, dat wordt echt een knalfeest. Ja, ja, absoluut. Dat spreekt voor zich. Ik zou liegen als ik zou zeggen dat het niet zo was. Ik kan niet wachten tot het zover is. In Horst werden op hetzelfde moment de spreekkamers in gebruik genomen door de carnavalsverenigingen uit de gemeente Horst aan de Maas.